De Willy Broorterskerk staat in het hart van Deurne aan het begin van de Kerkstraat. Tussen de winkels en zoals het hoort ook naast een café. Zo'n beetje in het midden van de straat de zaak van Bart Vedder. Bart is geboren in de bakkerij en heeft niet zoveel met de gemeentepolitiek. De 23-jarige politicologe Cheyenne is veel meer geïnteresseerd in wat er wereldwijd gebeurt. Maar weet wel dat de gemeentepolitiek meer aandacht moet hebben voor jongeren met een beperking. Deurne haalde de afgelopen jaren het landelijk nieuws door de vermeende spanningen tussen varkensboeren van de grootschalige bio-industrie en de gewone burgers. Maar volgens oud-politieman Willem Wijnen valt die spanning eigenlijk wel mee. Zijn vrouw Henny is vooral geïnteresseerd in de persoon achter de politicus. Als ze bijvoorbeeld een wethouder op straat tegenkomt, dan is die nog niet zomaar van Henny af.